Hoi Billy. Ben je de stenen van dit huis aan het verschuiven? Dat is perfect. Billy, achter je. Billy, is alles goed? Oh, gelukkig maar. En het gebouw is onbeschadigd gebleven. Goed. Niks om je zorgen om te maken. Oh nee, Billy. Gaat het dit keer wel goed? Oké dan, laten we naar Toms autowasstraat gaan. Ik weet zeker dat hij je schoon kan maken. Hoi Tom, mooie bloemen heb je daar. Ik weet niet zeker of Billy ze ook mooi gaat vinden. Er viel zojuist een bloempot bovenop zijn hoofd. Kan jij hem weer schoonmaken? Perfect. Billy, volg Tom en kleine Tom naar de autowasstraat. Ben je er klaar voor, Billy? Oké, Tom en kleine Tom, begin maar. Waar ga je mee beginnen? Dat is een goed idee. Gebruik de waterstralen om alle bloemen weg te spoelen. Nou, de bloemen zijn weg, maar ik denk dat het water de zand in modder heeft veranderd. Tom, kleine Tom, hebben jullie een idee om de modder weg te halen? Een schep? Denken jullie echt dat dat gaat werken? Niks om je zorgen te maken, Billy. Ze zullen je verf niet beschadigen. Kijk, ik zei het. Er zit geen modder meer op. Nu hoeven we je alleen nog af te spoelen en af te drogen. Dan kan je weer gaan. Kijk, nu gaan de drogers je afdrogen. En dan ben je helemaal klaar om te gaan. Kijk, je bent helemaal klaar. Ga nu maar naar de verrassingstent. Goed werk, Tom. En kleine Tom, waar hij ook is. Billy, je mag nu een verrassing uitzoeken. Haha, dat is een goed idee, Billy. Hiermee kan je perfect zien wat er achter je gebeurt. Kleine Tom, kijk uit! Oh nee, Tom, nu heb je 2 bloemenauto's waarvoor je moet zorgen. In 1 dag. Het is goed, kleine Tom. Wees voorzichtig de volgende keer. Daarentegen, nu krijgt Tom meer ervaring met de scheppen in de autowasstraat. Bedankt voor alle hulp, Tom en kleine Tom. Tot ziens, Billy. Tot ziens allemaal. Tot de volgende keer. Hoi daar. Dat ziet er gezellig uit. Wow. Is alles goed? Jakkie, wat een rommel. Toms autowasstraat zal je in een flits weer schoonmaken. Laten we gaan. Oké, daar gaan we.
Volg Tom. Hij weet wat hij moet doen. Geen zorgen, kleine Amber. Tom is een expert. Hij zorgt goed voor je. Hoe ga je deze keer schoonmaken, Tom? Dat zijn veel knoppen. Heel veel manieren om auto's schoon te maken. Goed. Een goede schropbeurt zal zeker helpen. Klaar voor de borstels, kleine Amber? Haha, ik kan je bijna niet meer zien door die bubbels. Wat nu, Tom? Oh, wat een leuke manier om al die bubbels weg te spoelen. Je bent bijna klaar, Amber. We gaan je nu afspoelen. Ben je klaar? Je ziet er goed uit. Nog even afdrogen en dan ben je klaar. Oh, Tom. Kan je de drogers wat zachter zetten? Bedankt. Perfect. Weer een klus geklaard, Tom. Vergeet je snoepje niet, kleine Amber. Laten we naar de speelplaats gaan. Doeg, Tom. Bedankt voor alles. Wat een aardige manier om dankjewel te zeggen. Heel aardig. Doeg, kleintjes. Tot de volgende keer. Dag allemaal. Tot de volgende keer. Hoi jongens. Wat een prachtige winterdag. Zijn jullie aan het kijken naar een kerstboom? Ah, jullie kijken naar de perfecte kerstboom, of niet? Wat vinden jullie van die boom? Perfect! Hoe ga je die boom meenemen? Ah, goed idee. Kijk uit! Oh nee, Sam, gaat het goed? Gelukkig ben je niet gewond, maar ik denk dat je naar Toms autowasstraat moet gaan. Hoi Tom, hoi kleine Tom. Wauw, dat zijn hele mooie versieringen. Nu we het daarover hebben, Sam de sneeuwschuiver is onderweg voor een poetsbeurt. Hij heeft wat ongebruikelijke versieringen. Hoi jongens, perfect op tijd. Tom is net klaar met de versieringen voor de autowasstraat. Kom binnen Sam, dan gaan we beginnen.
Wat eerst, Tom? Tom, er is geen tijd voor cadeaus nu. We moeten voor Sam zorgen. Oké, als het echt nodig is. Een waterpistool. Dat is cool. Heb je het naar je zin, kleine Tom? Perfect. De dennennaalden zijn verdwenen. Nu is het tijd om de rest te verwijderen. Kastanjes. Wat ben je van plan? Ah, de rest zal smelten door de warmte en van Sam afdruipen. Goed idee. Kleine Tom, je vader moet op de kastanjes letten. Kan jij voor de final touch zorgen? Wat is de volgende stap, kleine Tom? Ah, een lekker warm bad. Goed idee. Oké, Sam, ga maar in bad, zodat je helemaal schoon wordt voor de kerst. Haha, dit vind je lekker, of niet? Als je klaar bent, wachten Tom en kleine Tom buiten op je. Kijk nou, Sam, je glimt helemaal. Inderdaad, Frank. Hoe kom je nu nog aan een kerstboom? Het is helemaal donker. Sam, Tom zegt dat je zijn kerstboom mag hebben. En dan hoef je hem ook niet meer te versieren. Dat is heel lief van je, Tom. Nou, een hele fijne kerst allemaal. Tot de volgende keer. Dat is interessant. Er lijkt wel een show aan de gang te zijn in het park. Het is Carlo. En hij maakt een reuzenpizza. En iedereen kijkt ernaar. Hoi allemaal, wat is er aan de hand? Carlo probeert de grootste pizza ooit te maken. Fantastisch. Wat een perfectionist. Schiet maar op, Carlo. Het gaat waaien. Wat? De grote pizza is weggeblazen? Oh nee! Hij is op Carlo gevallen. Hij zit onder de pizza, kaas en groenten. Jerry heeft gelijk, Carlo. Het gaat er makkelijk af. Gelukkig maar. Hé, de zon komt door. Wat? Voel je de kaas smelten? Oh jee, dit is niet je beste dag. Tom, misschien moet je Carlo naar de autowasstraat brengen. Het wordt lastig om die kaas te verwijderen.
Carlo is echt vies. Hoe ga je al die viezigheid afspoelen, Tom? Ga je beginnen met zeep en sponsen en daarna de kaas? Je vader zegt dat jij vandaag op de knoppen mag drukken, kleine Tom. Begin maar met de waterstralen om alle groenten af te spoelen. Nou, dat is een goed begin, maar verre van af. Laten we kijken hoe Tom de tomatensaus verwijdert. Je vader denkt dat de borstels de kaas weg kunnen poetsen. Probeer een andere knop, kleine Tom. Zeep en sponsen, dat is beter. Oh jee, door de tomatensaus wordt de zeep rood. Tijd om alles weg te vegen met een paar sponsen. Oh jee, je zit nog steeds onder de kaas en deeg, Carlo. Geen zorgen, Tom weet wat hij doet. Heb je iets om de kaas en Carlo's wielen weg te halen, Tom? Maar dat lijkt wel een fondue-stel. Hoe gaat dat precies? Niet bang zijn, Carlo. Door de warmte smelt de kaas weer, waardoor het makkelijker is om het weg te halen. Zoals fondue. Briljant! Het werkt! Nu alleen nog de deeg weghalen. Goed idee, kleine Tom. De rollen zullen de deeg verwijderen. Perfect. Tijd om af te spoelen en af te drogen. Geen zorgen, je snor zal weer snel terugspringen. Misschien een kleine waxbeurt voor je weggaat. Tom, heb je iets om Carlo's snor nog mooier te maken? Perfect. Goed werk, jongens. Carlo heeft een pizza als dank. Je kunt hem beter binnen opeten. Het waait nog steeds buiten. Tot de volgende keer allemaal.